Hey, weet je wat, het is een pronkje. Het is een pronkje van de mierskip en het is ook een juweeltje en die mij onderhouden. Maar het onderhoud van het monument staat onder druk. Moene de Meermin bij de zoekerij in Damwoord wordt mogelijk skrast van de Rijksmonumentenlijst. Ja, wat doet het mij? Ik ben er net blij mee. En het jouwt ik zwargen. Zoals? Zoals als het monumentale status eraan gaat, ja, dan missen we natuurlijk een financieringsbron. En daar mag het als museum wel van ha. Intussen had de zoekerij een sanneemde sjogwijze inzien bij de Rijksdienst van Cultureel Erfgoed. Ook de gemeente en provincie zullen zien het besluit ageren, zei Raap. En als de monumentenstatus verdwijnt, weet hij nog net hoe het komt. Dan hoe je het oors oplossen maar het betekent gewoon dat wij zoveel mensen meer bij de kassen passeren laten maken om in het onderhoud te voorzien. En er zijn ettelijke duizenden euro's die ten mij gemoeid binnen. Gaan er maar vanuit dat het onderhoud pak een beetje 5.000, 6.000 euro kost. Ja, dan mogen we dat dus zelf ophoesten. Ja, dat is eigenlijk vast een relatief lietsmuseum wat wij binnen eigenlijk onmogelijk. In de meidiet van Takomier wordt het definitieve besluit verwachten.